Studio F. Hey, Appie. Appie. Lees door de krant wel eens. Nee, Tink. Maar het wel waar, jongen. Er zit al een heel belangrijk nieuws in over de vrouw en hoe Nederland, het regeer, de koningin en zo. Nou, maar Sjen, Jere, zelfs hoe het heelal. Veel waardering voor minister. Ja. Hebele, dat is net minister, dat is dit minister. Dat is hier van een groep mensen die dus land besturen. Balkenende en zo. Ja. Nou, dat is maar goed te verbinden zitten trouwens. Het zal regenen. Jere. Donkere wolken hangen samen boven bos. Hebele, dat betekent dat het Rijnwetter komt. Dat betekent dat er gevaar dreigt. Kan mij die krant eens hebben? Hé, maar dat is bij u. Appie. Tjof. Het bos aan de rand van de stad waar ook Studio F zich bevindt. Nou er is, jongens. Je een donkere wolk te zijn. De kap van het bos is nodig om ruimte te maken voor een compleet nieuw industrieterrein met grote fabrieken. Hoewel veel Friezen het bos graag zouden willen behouden, heeft een buitenlandse projectontwikkelaar het gebied opgekocht om met de fabrieken te bouwen. Waarschijnlijk zullen de eerste bomen over 3 weken worden omgezaagd. Tot die tijd kan tegen dit plan bezwaar worden ingediend bij de projectontwikkelaar. Navraag leert echter dat er tot dusver niemand is die zijn stem heeft laten horen. U's bosk. U's mooie leven bosk. Als niet nog voort. Mooi never, nooit net. We zitten serieus even wat zelf eten. Daar geven we het niet mee zijn hand. Hoe lang gaan we nog? Wat staat daar 3 weken? Nee, ja, dit is een oude krant, hè. Hij is morgen precies 3 weken oud. Dus jongens, als we wat waar willen, dan maken we het jood nog aan. Ik ben bang van, ja. En daarom dus dienen wij bezwaar in tegen uw plan om de bommen... Bomen. De bomen van de bos... Het bos. Nee, dat is niet hier, het is de bosk. Ja, in het Fries is het de bosk, maar in het Nederlands is het bos. Oh. Krijgt als het meer. In het Fries is het de maat. Stil, jongens. Hel je helemaal in mijn consternatie. Een concentratie van de baan. Doe maar, om de bomen van het bos om te zagen. Om te zagen. En wij zullen niet gauw verlies geven in de strijd tegen u. Wij vinden dat een bos een natuurgebied is en dat je er daarom niet zomaar in een fabriekendel zetten kunt. Nee. Punt. Daar zijn andere gebieden voor. En daarom, beste mensen, Hoostachtingen. vieren we jood actie. Studio F tekent officieel protest aan tegen de bouw van fabrieken in de bosk. En wij vragen aan jou, achterharkers, om u te helpen. Dus bel je, stuur e-mails, sms-u's of kom naar de studio. Het maakt het al je net uit als je maar weten litten dat jouw shin de kap van de bosk binnen. Want wees nou eerlijk als je kiezen kennen tussen zo'n prachtige groene grutte beem of een stonkende grieze grauwe fabriek. Dan ben je toch echt voor de natuur. Dus, beste mensen, lid van je Jerre. Fabrieken Jerre net in de bosk. Studio F. Bij microfoon. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be
Dat spandoek. Dat spandoek, man. Oors om. Oemela. Het spandoek, man. Oors om. Nee, ik bedoel... Sa. Nou, haast. Nee. Sa. Oorsom. Op een kop. Nou zit er op een kop. Ja. Ja, Sa. Sa, Mater. Ja. Goed zo. Dus kom alle jaar naar Studio F om de eerste helft actie te vieren. En ik heb bij u eten, drinken, sliepen als het mat. Neem wel even een sliepzak mee en een toskenborstel en een goeie warme jas. Want het zou maar zo kennen dat wij vannacht in de bosk sliepen matten om de grote bulldozers en de kettingzegen te keren. Ah, Oebele. Hoe is het met er meestal bij de door? Nee, nevens mij net, Happy, maar dat kan nooit lang met worden. Nee. Hé, hey, Appie. Ben er al actievierders? Nee, nog net, maar het wordt nog net lang meer, denk ik. Ik zorg even bij de door. Nou! Hartstikke mooi dat je hem er al binnen. Hij je me goed op klaart op de acties, zeg wel. Het ken ik hartstikke koud worden. Nou, wat doe? Hé, we zien een vogeltje. Een vogeltje daar. Hij fluit het heel mooi. Fluit. Een vogeltje. Ja. Een heel grappig moesje. Hij zit op een stuk en let op zo. Nee, hij Hé, wat is het stil? Ja. Dat is Mieke. Ja, jongen, daar traap je niet in, hè? Hallo, is er op met die flauwe geintjes, man? Mieke die heeft er net met niet nut storen. Dat doet ze toch nooit? Ja, dat jullie, kom on. Waar is het dan? Mieke! Mieke! Bol alle kikkers zien de kroren, wat is dit hier van gerop in je raas? En vind je hier wel... Van der Maan. Mieke is voort. Ja, van hier verdween. Bobbelijk schaters. Op het huisje. Zit op het huisje vanzelfs. Hij wel jongen. Nou, Famkes wc, daar kom ik net. Nee, jongens. Mieke is naar de voordeur te doen. Dan kan ze net op een wc zitten. Mieke, wat beste? Mieke! Jongens, telefoon! Telefoon! Ja. Studio F, directie. Hé? Ja, oh, hé? Oh. Ja.
Jongens. Uw Mieke is ontvierd. Gevangen aan, kidnapt. Toch waar? Ja, en had dat net zijn. Het had te krijgen met de kap van de BM en de fabrieken die er komen. Maar een man met mijn zwier accent. Die Poetenlandse projectontwikkelder. Die zei dat wij uw bezwierende geen laten matten. En het akkoord gaan matten met de kap van de bosk. En dat oors... Oors komt Mieke net waarom. Hoe? Deermakken? Wat we nou? Nooit tijd aan verzeld. Mijn kidnappers mij net onderhandelen. En Mieke dan, hè? Die is in gevaar, hè? Wacht. Hoe belangrijk gelijk? Je moet er nooit op eerste van terroristen ingaan. Ze zin krijgen door het voortdurend weer. En naast hebben we hier alle weekends aan ontviering verzels. Ja, maar uw Mieke dan? Die doen ze niet. Die doen ze niet. Want dat ze Mieke wat oordogen, gaan ze niet meer om u onder druk te zetten. Nee, jongens. Ik denk dat dit voor mij een sisseraar is. Studio F. Directie. Het is hem. Nee. Wij gaan net op jouw eerste ding. Nee, en ik zal het je nog sterker vertellen. Wij gaan net akkoord met de kap van de BM'en en... Oh. Ja. Ja. Hij had u een ultimatum gesteld. Oh nee. En wat, hè? Wij moeten binnen een uur officieel akkoord kiezen met de kap van de BM. Als we dus Mieke deers kennen. Het is precies om 12 uur. De politie bel je misschien? Ken het. Als de kidnappers erachter komen, schutten ze Mieke voor de eer. Wat stomme rotzek! Ja, nou, het was wel jongetje, is Mieke, hè? Oh, jongen, kijk dan pak. Ik fret die op. Nee, sterker nog, ik breek die eerst al op alle bonken. En dan... Ja, noodwasten meer, hè? Dan beschieten me nou zeker, hè? Ja! Hij had een heel nu voor het Boetenlandse accent. Studio F. Directie. Ik wil het. Ik wil het. Hallo. Jongens. Neffens mij. Is dit? Ja, Mieke. Mieke. Mieke? Vier. Mieke? Mieke? Mieke, nog maar eens goed jaren. Mieke, hallo. Mieke? Mieke, nog maar eens even... Sis nog even wat, Mieke. Want wij moeten even witte best doen. Sis, dan kunnen we die helpen. Als wij witte best doen best, dan kunnen we die bevrijden, Mieke. Mieke. Van de baan lid maar, ze is vast knevelen.
Nou, daar hebben we dus ik niks aan. Hé, net man, de verbinding nooit verbreken. Hoe dat? Nou, dan kennen we misschien het geloden opmeidje waar ze zit. Hé, Mieke, dan moet je even goed in je hartje. Eerst, dan moet zorgen dat de verbinding nooit verbrutsen wordt. En tweets, dan moet je nou even heel stil wezen. Ja, nou, logisch, man, ze is knevelen. Maar dan kennen we misschien het geloden jaren waar ze zit. Dat is een geweldig idee, Appie. Pen en papier en kaart van Friesland. Toe. Oh. Jongens. Ik hier een vrachtwijn. Sst, dat kan een belangrijke aanwijzing wezen. Vrachtwijn? Vrachtwijn, kom maar zo al. Jawel, maar net midden in een natuurgebied of Greideland, dus daar zit Mieke net. Nee, na je wijnweekend is ook geen zwier vrachtverkeer. Dus daar is ze echt net. Nee, maar waar is ze wel? Stil nou, jongens, stil nou, jongens. Ik hier nog meer. Ik hier fabrieken en bedrijven. Dat ze mak dus op het industriegebied wijzen. Want ik hier een heel soort leven. Libben. Nee, Appie. Leven in het Nederlands budget libben, leven in het Fries budget lawaai. Oh. Ja, maar ik gerek een soort libben. Hartje maar, vogels en zo. Ja. Ja, vogels. Ja, vogels. Ja, ik juist ik. Ja, maar ja, dat zei ik niks, want vogels ben ik overal. Hartje nou eens wat voor vogels. Een liep, een skries, dat binnen dus graaidenvogels. Dus, Mieke zit dus op een industrieterrein vlakbij Greideland onder randen van een stad. Ja, of een dwarp. Nee. Grote fabrieken staan meestal in de stad en bijna nooit in het dorp. Ja, nou, Oepele, zie je op een kaart. Industriegebieden onder randen van steden. Hoe kun je dat eens weten, waar het industrieterrein binnen? Als je dat zo zegt, dat groene dat is loon en dit is een dik en dat grieze hier, Ja? dat ben dus industrieterrein. Zo zo? Ja, nee, fout. Hou maar op, jong. Nee, Jereveen en Drachten, dat ben je sterren. Nee, officieel net nee, maar ze jaren wel bij de grootste plakken van Friesland en dat is meeste industrie. Hier heb ik een boord. Zoals vol. Een industriegebied, vlakbij het wetter en Greideland. Nou, dan vallen dokken met een Jereveen dus af, want daar is geen groot kanaal. Jongens, shit op, we gaan maar jaloeren. Wat is dat? Een vleertuig. De straaljager. Stelt je Harry Skoppers, zitten we hier... Jout dus. Jout? Ja, als een vleertuig zijn leven maakt, dan betekent het dat er leeg vleent. Bij de start. Dus er moet een vleerveld in de buurt wezen. Jout? Ah, briljant. Oepele, industriegebied, Iliout, Oortwetter, vlakbij Greideland. Zie je op. Jongens, we gaan maar een kwartier mee. Maar het is toch net zo stenenwachtig? Ljouwt. Maar zo, dat kunnen twee wezen. Ja, die terrein met zo groot, daar vinden we Mieke nooit zonder meer aanwijzingen. Stil. Een trein. Oepele. Jere! Maar waar in dit gebied?
Ja, zo. Dit moet het wezen. Zo. Industriegebied, grijden, kanaal en spoorbruggen. Ja, we hebben hem. Kom op. Nog 4 minuten. Nog 2 minuten. Nog 1 minuut. Nog 1 minuut. Kom. Oh, kom tegen mijn jongens. Hoe is dit? Mieke, zitten. Mieke, is het goed, meidie? Oh, doe wat. Net benauwd! Het komt al een keer goed. Hobbelen! Het komt al een keer goed, zei ze. Oh, no! Oh! Nee, doe maar je eigen auto maar niet. Oh, doe niet zijn eigen auto! Doe niet! Mieke, we redden het voor je, hè? Ja, Mieke! Weet je wat het hartstikke mooi is trouwens, Dick? Wij hebben het bos bloot, bos! Nee!